Het barst van de evenementen in deze carnavalsperiode. In Maastricht hielden de Tempeliers hun galaavond op Château Neerkamp. Ruim 400 gasten beleefden een andere opzet dan voorheen. En wat is het nieuwe nu? Het nieuwe nu is dat we heel veel aandacht hebben en we krijgen achter ons uit, met name voor het eten. Château Neerkamp staat toch niet op de laatste plaats bekend om de keuken. Is er dan toch maar zitten? We dachten, nou goed, als gasten die hier komen, laten we die ook eens een keer een 1,5 uur even op het gemak met elkaar, met hun relaties aan tafel laten schuiven. Vroeger waren alleen buffetten dan? Vroeger waren buffetten in de feestruimtes, dat klopt. Ja. Dus nu kunnen we echt genieten van Neerkamp. Dat is wel de belangrijkste opzet in het programma. En om 10 uur gaan we met z'n allen weer gezellig terug naar de Goede Grot, naar de Wiengrot. En dan is het weer feest als van ouds. Dus met het geld van deze avond kun je weer een hoop andere dingen doen? Uiteraard. Dat doen we eigenlijk de vastelandsactiviteiten van voor de stad Maastricht. De kinderactiviteiten, de bezoeken van de hooglustigheid, on het ziekenhuis, on dat soort acties in toestand. Ja. Het valt me op dat, ondanks dat het dan chic is en ondernemers zien bijeen en het kost ook best wel geld, volgens mij een paar €100. Maar relatief is de leeftijd best wel jong. Hè? Ja, knap hè. Dat is echt wat de Tempeliers de afgelopen jaar heel erg hel aan gewerkt hebben. We hebben het toegankelijk te maken voor iedereen en de sfeer informeel. En toch chic. Ja. Dus jonge gasten en dan ook maar een jonge prins. Ze zeggen het hè, ja. Dezelfde avond was er in La Butte aux Bois in Lanaken het galafeest Pennies for Heaven, waar ruim €35.000 werd opgehaald voor de Health Foundation Limburg. Ja, ik dacht eerst, waar begint hij aan? Op dit galaavond van de Tempeliers organiseert u uw eigen gala. Nou, blijkbaar toch een volle zaak. We hebben dit al een half jaar geleden gepland. We konden niet weten dat er een coïncidentie was met een ander belangrijk evenement. Maar je ziet het, meer dan 150 mensen. En ze hebben allemaal gedoneerd, dat vind ik nog belangrijker, voor het goede doel. En daar gaat het om. Ja. Ik heb begrepen dat u behoorlijk, laten we zeggen, de mensen geenthousiasmeerd hebt, om het zo maar even uit te drukken, om dat bedrag bij elkaar te fietsen. Nou, ik zal u zeggen, ik ben gemotiveerd door een privéomstandigheid. Ik heb iemand in de familie gehad, 10 jaar geleden heeft hij ernstige vorm van kanker gehad. En die is geopereerd in het Westen, in Amsterdam. En ik sta ervoor dat mensen zoals professor Gerard Bos, dat die het durven om aan te gaan om hier een Center of Excellence te maken op het gebied van kankeronderzoek. Verdient niet alleen mijn steun en van alle mensen hier, maar van ons allemaal. We zijn een Belgische ronde tafel en het is de eerste keer dat er eigenlijk een Belgische ronde tafel iets doet voor een Nederlands goed doel. Dus het was ook niet gemakkelijk om het in één keer erdoor te krijgen, maar het is wel een heel mooi initiatief wat zij in elkaar hebben gestoken. Hè. Dus het is ook iets voor een lange termijn, het is dichtbij, het is controleerbaar. En vandaar dat we daar eigenlijk allemaal ervoor gegaan zijn met de ronde tafel Maasmechelen. En hoeveel hebben jullie bij elkaar gebracht? Ik denk dat het in totaal €5.000 van de hele pot is geweest. Ja. Ja, zo'n avond als deze, is dat toch nodig voor jullie onderzoek? Want het is op zich een heel mooi bedrag, maar ja, in jullie branche gaat het over heel andere investeringen. Ja, in onze branche gaat het over veel geld. Maar zoals ik als zoon van een kruidenier geleerd heb, vele kleintjes maken één grote. En dit is zelfs geen kleintje, dit is voor ons een substantieel bedrag. En Jan Huyne en Mark Alers van La Butte aux Bois hebben iets geweldigs georganiseerd. €35.000 voor het kankeronderzoek is echt meer dan een druppel op een gloeiende plaat. En daar zijn wij buitengewoon bij. Nee,